Met een druk op een knop krijgen bezoekers informatie op een scherm of uit de speakers. Welkom in uw braakhok. Squal ben vregen we wel eens, moeten wij hier spuien? Maar dat hoeven we net. De meesten steren heel vaak, of toeristen steren heel vaak voor de dichte door. En wie wil nou de door altijd open stellen. En zodat ze zelf een route door het museum kunnen rennen. En zodat er net altijd vrijwilligers nodig binnen om hier aanwezig te wezen. Het Vlaaksmuseum is het enige museum in Nederland dat zien laat hoe het van Vlaaks linnen maken wordt. Het infofilmpje maakt het goed duidelijk hoe dat werkt. Maar vanzelfs gaat het niet boven het echte werk. We hadden de demonstratie hier, we hadden de apparatuur hier en als wij hier een gezelschap hebben, dan kunnen we leuk demonstreren. En de mensen zelf die mooie ook mooi doen. Dat is heel leuk met elkaar. Komende vreed wordt het officieel op een nij openen.